In het laatste veenzier van 2010 is er 116 keer inbrutsen. En in dezelfde periode is verliezen hier 226 keer onjefte dien van wenninginbraak. In heel Friesland neemt het aantal inbraken toe. Het project tegenhouden moet die trend opkeren. Er had al een actie West in Grauw en die in Zuidwest-Friesland is jood uit aanzet. Dat wil zeggen dat wij door middel van een actie, een project, mensen proberen bewust te maken van de mogelijkheid van verdachten om in te breken. Dus sluit je ramen. Wees je bewust van het feit dat wanneer je slordig bent in het opbergen van je spullen en een mogelijke dader die loopt langs je huis, dat hij eerder op het idee komt om eens bij jou binnen te komen. Zuidwest-Friesland loekt ook inbrekers van boeten de provincie. Het is natuurlijk wel een feit dat men makkelijk hier vanuit de afsluitdijk hier kan landen om vervolgens dingen te doen waarvan wij met z'n allen vinden dat dat verboden is. En de politie had ook wel eens achter mensen kunnen zitten, hè? De OCD-goer. Ook wel achter mensen aangezeten. 50 medewerkers van politie, gemeente en wenningstichtingen zullen jood in Driels en Snits mensen waskoorgje. Letter zal dit ook in Lemsterloon en Skarsterloon dienen worden. Mag ik jou eens vragen, is er wel eens bij jou in Brussel? Nee. Nee? Nee, geloof ik niet. Alles goed beveiligen? Nou, dat kon wel beter. Ja? Is er wel eens bij u ingebroken? Nee, nog nooit. Nee. Wat doet u daar tegen? Helemaal niks, gewoon staat altijd alles open. Ja. Meestal wel. En de sleutels in de auto. Het spul goed afsluiten. En verder kan je er niks aan verhoren. Als ze erin willen, komen ze erin. We zijn hier raad. Maakt het niks uit, maar wordt er wel eens in Brussel? Jij dat wel eens? Ja, kleer achteraan. Ja? Ja, voor hier een drijf jou keer. Dus dat, we weten van de gevaren hoe en wat. En de mensen moeten ik op elkaar letten. Dus de buurt moet er ook op letten. Als ik wat vreemd zie, dan let ik op, ja.